Wie afgelopen donderdag of vrijdagnacht gebruik maakte van de A73 werd ter hoogte van Oerlo en Kasterij geconfronteerd met een uitgebreide politiecontrole. Bij het AC-restaurant en de tankstations aan beide zijden van de weg werd ieder voertuig en bestuurder uitgebreid onder de loep genomen. Het was meer dan alleen een verkeerscontrole daar bij de Wust en Romeinse Put. De snelweg was volledig afgesloten en alle voertuigen werden over de parkeerplaats geleid. Alleen vrachtauto's konden daarna weer doorrijden. Wij zijn hier vanavond met heel veel partners een verkeerscontrole aan het doen. Eigenlijk is het een crime control, want we kijken niet alleen naar verkeerszaken, maar ook naar allerlei andere dingen die we zo op de weg tegenkomen in de avond- en nachturen. En daarvoor werden ongeveer 85 personen van verschillende instanties en diensten ingezet. Zoals Rijksdienst voor het Wegverkeer, de douane, de Belastingdienst, de Koninklijke Marechaussee, Vreemdelingenpolitie, Rijkswaterstaat en het Verkeershandhavingsteam. Voertuigen en bestuurders werden compleet doorgelicht. Dat klopt. Wij vragen iedere chauffeur als eerste al om even te blazen, omdat we een alcoholcontrole doen. Dat doen we standaard bij staande houdingen 's avonds. Dan kijken we naar de papieren, of de papieren kloppen, of dat de juiste papieren zijn die bij het voertuig passen. En bij de aanhanger, als die eventueel er ook bij is. We kijken of het de echte papieren zijn, of het geen valse kentekenbewijzen of rijbewijzen zijn. En vervolgens gaat ook de Belastingdienst even kijken, want hier staat ook een ANPR-auto. Die scant alle kentekens van alle voertuigen die langskomen. En als die een hit geeft, dan is ook de Belastingdienst even aan de beurt en de Rijksdienst voor het Wegverkeer kijkt naar het voertuig. Ja, je bent net hier die politievijk ingereden. Wat vind je nou van zo'n controle? Ik vind het prima. Ik heb zelf geen problemen met een controle. Ik bedoel, ik rij sowieso niet zonder of met alcohol en dergelijke. En, uiteindelijk is het voor iedereen goed. Hè? Ik bedoel, als iemand met alcohol achter het stuur kruipt, meestal zijn het anderen die slachtoffer worden. Dus ik vind het goed. Daar heb ik geen problemen mee. Ik heb mijn papieren bij me. Voor jou is alles in orde? Ja, zeker weten. Ja, voldoende. Nou, dus kijken wat u zegt. Nou, dat is in orde. Mijn collega vraagt even uw gegevens op de meldkamer en als dat in orde is, kunnen we zo weer verder rijden. Verreweg de meeste weggebruikers hebben geen probleem met de uitgebreide controle. Maar natuurlijk waren er ook enkele uitschieters. Een hond van de douane werd ingezet en dat leverde meteen resultaat op. Onder het hoesje van de versnellingspook werden een aantal zakjes wiet gevonden. En dat leidde meteen tot de aanhouding van de 3 personen die in de auto met Duits kenteken zaten. We hebben tot nu toe wat drugs gevonden. De drugshond is al bezig geweest in auto's. Die heeft al doorzoekingen gedaan. We hebben wat buitenlanders. We hebben wat geld geïnd. Uiteindelijk natuurlijk de collega's van de Belastingdienst is al bezig geweest. Er is hier ook een parketsecretaris die namens justitie ook meteen zaken kan doen. Die kan boetes innen tot €2000 en dat kan dan ook gelijk afgerekend worden. De cameraploeg van het bekende tv-programma Wegmisbruikers was ook aanwezig. En voor sommige passanten is dat een reden voor een feestje. En zolang de chauffeur maar Bob is en niet gedronken heeft, mag dat feestje dan ook doorgaan. Spiritueel coach Els Baste uit Venray is genomineerd voor Beste Medium van 2012. Deze prijs wordt uitgereikt door het blad Paravisie, een spiritueel tijdschrift. Els Baste heeft haar eigen praktijk in Venray. Hier is zij therapeut van mensen en communiceert met dieren. Het blad Paravisie heeft haar al een tijdje gevolgd via de media en besloot Els te nomineren. Het Venrayse medium wist hier niets van af en was dan ook erg verrast. Ik was helemaal overweldigd. Ik dacht echt van, ja, ik ben er helemaal niet mee bezig geweest, niet verwacht. Maar ik vind het wel heel bijzonder. Ik ben heel dankbaar dat mensen mij genomineerd hebben. De praktijk van Els loopt erg goed. Ze heeft regelmatig healings via Skype met dieren vanuit de hele wereld zoals Duitsland, Amerika of Hawaii. Els communiceert met de dieren en helpt met verschillende problemen die baasjes bij hun huisdier ervaren.
Met een gedragsprobleem, als een hond heel erg bang is of honden en katten niet samen kunnen, dan help ik daarmee om de harmonie terug te brengen en te kijken waardoor het komt. Bijvoorbeeld honden die uit het buitenland komen, die hebben heel vaak een trauma opgelopen, omdat ze in hokjes worden gestopt en eigenlijk een spuitje zullen krijgen. En mensen hebben vaak niet door wat voor impact dat op het dier heeft. Terwijl dat echt diep geworteld zit in een dier en dat heel veel angst en ook wel agressie kan veroorzaken. Nelly de Wit en Anja Schoenmakers zijn ervaringsdeskundigen. Zij kwamen allebei met hun hond bij Els en zagen hun huisdier na enkele consulten positief veranderen. Els heeft mij met DJ, mijn Golden Retriever hond, heel erg geholpen. Hij is regelmatig ziek geweest, heeft blaasontsteking gehad, oorontsteking gehad. En ze heeft mij geholpen met heel veel vertrouwen op te bouwen met DJ. We waren bij de dierenarts, bij de hondentrainer en overal geweest. Ze draaide heel erg om de staart. Ze kon niet accepteren dat ze een staart had. En dat accepteert ze nou. En nu is ze helemaal veranderd. Ze is een hele rustige, lieve hond geworden. Door middel van stemmen via de website wordt bepaald wie het beste medium van 2012 wordt. De Paravisie Award wordt 27 januari 2013 uitgereikt. Els staat op dit moment bovenaan in de peilingen. Toch kan zij als medium niet voorspellen of ze de award zal winnen. En dat vind ik moeilijk. Bij mezelf zitten natuurlijk mijn eigen gevoelens in de weg. En ik hoop het natuurlijk, maar als iemand anders wint, dan heeft hij het verdiend. Dus ik denk, ja, laat het universum beslissen wie er heeft gewonnen. Ja. De Floriade is sinds begin oktober gesloten. Maar Diana Leyen uit Zevenum heeft er een buitenlands en beweegbaar souvenir aan overgehouden. Afgelopen zaterdagochtend deed Leyen in de woonkamer een bijzondere ontdekking. Nou, ik was aan het opruimen. We hadden vrijdag een feestje gehad. En ik was 's morgens aan het opruimen. Ik liep van de kamer naar de keuken. En toen dacht ik op een gegeven moment van, hebben mijn kinderen me gefopt met een nepspin? Dus ik ga bukken. Ik wil die spin aanraken. Pakken. En toen bleek dat die bewoog. Nou, dus een echte spin. Hoe reageerde jij? Nou, ik schreeuwde. Ik sprong natuurlijk weg. De spin bleek uit een djembé te zijn gekropen die Diana op de laatste dag van de Floriade nog had gekocht. De spin kreeg zaterdag na het vinden een plekje in een afhaal Chinees bakje. Vervolgens bracht Leyen het beestje naar haar zus Kathleen van de Licht, eigenaresse van de dierenspeciaalzaak Van de Licht allicht. Zij herkende de spin niet en ging op zoek naar de oorsprong van het beestje. Nou goed, op een forum geplaatst en er is een spinnenforum. En al snel bleek duidelijk dat we hem dus niet met de handjes aan moesten raken, want het is dus een giftige spin. Hij komt uit Afrika, hij komt helemaal in het zuiden van Spanje ook voor. Italië zou die ook voor kunnen komen. En ja, het is voor Europa eigenlijk de grootste spin die hier voorkomt en eigenlijk ook giftig is. Hij is niet dodelijk, maar goed, het is ook geen aaibeestje. Blijkt ook nog dat je hem niet mag hebben. Dus we zitten met een probleem. Kathleen van der Licht heeft iemand van de brancheorganisatie gebeld en haar probleem uitgelegd. Hij gaat verder uitzoeken wat er met het beestje moet gebeuren. De spin heeft in ieder geval nu een plekje in een terrarium in Venray. En het achtpotige diertje heeft ook al een naam gekregen. We hebben hem omgetoverd naar Floortje. En we gaan voor Floortje zorgen tot we weten wat we ermee aan kunnen. Of we mee aan moeten. En dan zullen we daarna handelen. Ga je hem missen thuis? Nee, en de kinderen al helemaal niet. Wat gaat er met de djembé gebeuren? Ja, die komt gewoon weer terug in de kamer te staan. De afgelopen 2 dagen stond het gemeentehuis van Venray in het teken van het Open Innovatiefestival. Iedereen kon een kijkje nemen in het nieuwe gemeentehuis en meedoen aan diverse workshops. Zo kon men meedoen aan een workshop lobbyen, sociale media of creatief nadenken. Met het Open Innovatiefestival wil de gemeente burgers meer betrekken bij de overheid. Het doel is om de gemeente als overheid wat aantrekkelijker te maken. Dat burgers iets meer weten van wat gebeurt hier allemaal en waar kun je allemaal over meepraten. Maar het doel is ook dat wij als overheid die burgers eens wat vaker gaan zien en mee gaan praten. Dus het is van 2 kanten.
Voor veel mensen was een bezoek aan het Open Innovatiefestival de eerste keer dat ze het gemeentehuis echt goed van binnen zagen. Er was dan ook veel respons op het gerenoveerde gebouw en de organisatie van het festival. Heel veel heel leuke reacties. Allereerst natuurlijk, wat een mooi gemeentehuis. Want we hebben hier 2 jaar lang toch getimmerd en gebroken en opnieuw opgebouwd. Ziet er heel mooi uit. Maar we hebben ook heel veel reacties gekregen in termen van wat een leuk initiatief. Mooie onderwerpen. We hebben nu iets meer zicht op wat gebeurt er allemaal in zo'n gemeentehuis. Wat doen we voor elkaar. Maar we hebben ook zicht op wat we als burger allemaal kunnen doen voor de Venraayse samenleving. En dat is ook heel mooi meegenomen. Gisteravond stond een ballroom-debat op het programma. Dit is een manier waarbij burgers ook een rol spelen. Zij konden actief meedoen met het debat. Ze kunnen dat doen als ze er zelf zin in krijgen om aan die tafel te gaan zitten. Dan moeten ze iemand anders van de tafel wegsturen. En zo hopen we dat we burgers echt kunnen laten meepraten over een onderwerp. Maar we hopen vooral dat burgers voelen hoe moeilijk het soms is om keuzes te maken. En hoeveel verschillende tegenstrijdige belangen je toch vaak moet dienen als volksvertegenwoordiger. Want dat is echt heel moeilijk. Het debat met raadsleden en burgers ging over de vrije ruimte in het gemeentehuis die op dit moment niet wordt gebruikt. De vraag was wat hiermee gedaan moet worden. Deze ruimte staat leeg omdat tijdens de plannen van het nieuwe gemeentehuis werd verwacht dat de organisatie groter zou uitvallen dan op dit moment het geval is. Nou, toen wij plannen maakten om dit gemeentehuis te verbouwen, hielden we rekening met een groot aantal werkplekken. Er zitten nog steeds veel werkplekken, maar in de tussentijd zijn we wat kleiner geworden als organisatie. Dus dan is het een simpele rekensom. Je houdt een aantal kamers en vierkante meters over, die staan nu leeg. Tijdens het debat namen enkele burgers plaats aan de vergadertafel. Een van deze mensen had het idee om een oproep te plaatsen in de media om mensen uit Venray echt te betrekken bij ideeën voor de vrije ruimte. Dit vond onder de Raad voorwaardelijke steun. Wat er daadwerkelijk met de verkregen informatie uit dit ballroom-debat gaat gebeuren, is nog niet duidelijk.